Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het laatste Cambuurjournaal van 2020. Dat is vanwege de wedstrijd die het Cambuur speelt tegen Excelsior. Dat is dan ook de allerlaatste wedstrijd van de Leeuwters van dit jaar. Henk de Jong mast Arne Tongens in de bekerwedstrijd tegen Go Ahead Eagles toch nog wat basisspelers inbrengen, omdat de tussenstand net in het voordeel wie van Cambuur. Dat had consequenties, misschien wel voor de basisploeg die tegen Excelsior spelen kan. Henk de Jong, der roer. Er zijn jongens invallen, die heb ik wat tikjes aan. Maar die jongens kunnen spelen omdat ze juist jongen net spelen. En als ik het woord in hier, Robert Muur en Snij net spelen. Er zijn een aantal mensen, ik kreeg een paar berichten. En dan denk ik, oké, dan hier ik Robert Muur juist erop stelt, maar hier de Snij net spelen. Dus iedereen mag kiezen wat er wil. Meestal weet net wat het AROH en waar wij mee bezig zijn. En het is 100% terecht dat we het Sadien dat we met die orenjongens spelen, die hadden het ik verzinnen. Alleen de wedstrijd komt er te dicht op Snijn. Kist wat zeggen hoe de jongens die dan nog een twijfelgeval binnen voor Snijn? Of was dat even binnen schermen zorgen? Ja, ik denk dat dat wel belangrijk is. Hè? Ik wil je hem alles vertellen, maar het is zaak dat net iedereen het weet. Hè? Met tikjes even op een voert of even zoals ja, het Noord-Wieding is erop staan. Zo simpel is het, per ongeluk dan. Hè? Ging ik er maar vanuit. Maar dat vertel ik net alweer. Nee. Daarna had Cambuur een kwarte winterstop. Want op 3 januari is alweer de volgende wedstrijd. De planning weer om de beide Franse jongens, Robin Moulin en David Sambisa, waarom te sturen naar haar Heitelaan. Maar de coronaregels maakt je dat net mogelijk. Ik wil die jongens graag in huis hebben, maar ja, dat kan net. Dan ben ik jonge mansjes, hè. Die heb ik gewoon een familie thuis zitten. Dus die hier graag in Frankrijk gaan op, maar dat doen ze nog net. Dat kan net met de corona. Hè. Het is oranje, dus dat betekent dat ze dan 10 dagen in quarantaine, maar dat kan net. Dus de jongens bloeien ik mooi. En de rest wordt terug naar de familie, maar we moeten ook goed in acht nemen. It's a little bit frustrating because of the situation. We can't go to our family. Otherwise, we have to go back here in quarantine during 10 days. So it's not an option. We have games the 3rd and the 7th, I guess, something like this. So it's not fit if I go back to France this time. Especially this period for Christmas, it's really nice to be with the family. Yeah, it's a bit sad for us, but it's like this, and we cannot change it. Hoe lang ben je al niet in Frankrijk geweest? It's been a long time. I think since the beginning of the season. My family came one time here, and since the beginning of the season. Wanneer heb je je Franse familie voor het laatst gezien? I don't know. I don't know actually. I don't know. I think the summer, maybe a little bit after, but around the summer, not more than that. Since we come back we come back here, I almost didn't see my family. Er wien wat twijfelgevallen in de opstelling van Cambuur, maar Eltsenien is fit om te spelen in Excelsior. Isaac Calon, hij is er dus ook gewoon bij. En dus zullen we de vertrouwde naam bij de Leeuwters. De wedstrijd in Excelsior, ja, dat is de ploeg met deze jongen voetbalt. Omarsson, dat is de topscorer van de eerste divisie. Een man die de Cambuur-verdediging goed in de gaten houden had. Dus de beginfase waarin Excelsior net de eerste kans krijgt. Cambuur neemt oer en kan counter je. Er was zelfs met snelle jongens voorin, zoals deze Isaac Calon. De shut aan de rechterkant, Giovanni Korte vrijstaan. De paas is goed. Doken Smit komt boetenom. Korte met de voorzet bij Muren. Muren die kopt hem oer de keeper in het goal. Wat een fantastisch doelpunt van Robert Muren. De topscutter van Cambuur. Die de Leeuwters na 13 minuten op een 1-0 voorsprong zet. En we kennen het nog eens zien. Wat een prachtig doelpunt. Muren, de Volendammer stuurt hem in de vierde hoek. En zo komt Cambuur op een 1-0 voorsprong. Een mooie start voor de ploeg van trainer Henk de Jong. Maar dus voortdurend zijn doelpunt uit de eerste kans. Dit is Sambisa, die ziet de combinatie met Paulussen.
Paulussen die het dan wat romte, stuurt er Isaac Calon voor. Dit is een goede paas. Calon, is hij op weg naar de 2-0? Calon! Nee, de redding is van Alessandro Damen, de keeper van Excelsior. Maar hier wie Cambuur dichtbij de tweede treffer. Geen boetenspul, want er staan in het centrum nog 2 verdiegeners. En dan liep het Calon op weg naar de tweede treffer. Maar Damen redt maar zijn voet. Dit is een schot van Mees Hoedemakers. Dat maar een meterke jonken gaat. En zo zorgen we dat Cambuur in de beginfase de oerhaan had. En dus ook het betere van de kansen had. Excelsior dan, aan de linkerkant. Het is een goede actie van Joël Swarts. Komt mij de voorzet. Die gaat alleen gewoon alles en iedereen voorbij. Onvolk gaat nog wel terug. Panay een voorzet, nou van de rechterkant. Daar staat Omarsson. Die kan net koppen. Gelukkig van Cambuur. Omarsson die een trilke krijt van McIntosh. Skiertzuchter vindt het net genoeg voor een strafskop. Ik al hier Omarsson dat volle lever oorsjoen. De tweede helft dan met Excelsior op de linkerkant. Wordt nauwelijks gevaarlijk, maar Sonny Stevens is de keeper van Cambuur. En die is al het hele seizoen goed in vorm. Hij zorgt ervoor dat het bij 1-0 blijft. Dat Excelsior net de liedmaker maakt. Maar de hoekskop blijft vanzelfs nog steen. Van de linkerkant. De bal kan net echt goed verwerken. We wordt dan sketten. En uiteindelijk gaat de bal via de boppenkant van de latte. Oer, de inzet van Reuven Niemeyer. En hier wien de Rotterdammers toch wel dicht bij de liedmaker. Hè? Zegt Marinus Dijkhuizen, de trainer van Excelsior. En voor Celsius als speler en trainer van Cambuur. Dit is balverlies van Excelsior. Mees Hoedemakers rond om te zitten. Maar de peel zit de 2-0 in het paard. Dan zit het Cambuur dus echt net mee. Isaac Calon wordt de diepte instuurd door de linkerkant. Goede actie. Komt ik mij de voorzet. Er staat geen Cambuur-speler. Excelsior kan dan oernemen. Maar die ben ik slordig. Even hier de bal samen weer in bij Doke Smit. Die vindt Muren, Ierman voorbij, helpt uit maar links. En dat schot, dat gaat maar correct door. Nog via een skonk van een Excelsior verdierende. Goeie actie van Robert Muren. Maar nog 10 minuten te gaan komt Excelsior mij een soort van slotoffensief. Ze matten wat, als ze voor zelfs een punt pakken willen. Dat kan je misschien. De kopbal van Omarsson, die het pakt wordt door Stevens. Via die Dekselse topscorer toch weer dicht bij de liekmaker. Stevens is attent. Hij kan de INI van komen. Oh, dit is slordig van Hoedemakers. Excelsior de rechterkant. Mendes Moreira komt de voorzet. Die komt bij de tweede peel. De kopbal van Swarts. Ja, die hier een beter lot verzinnen voor Excelsior. Maar gelukkig voor Cambuur gaat die bal oer. Maar Excelsior blijft komen. Nou via de linkerkant. Op een mij een voorzet. Die gaat on iedereen voorbij. Moreira staat er nog wel. Leidt hem weer om. En het schot wordt pakt door Stevens. Rebound kan voortwerken weer door Alex Bangura. Invallen. En zo blijft het 1-0. Uiteindelijk loekt Cambuur de wedstrijd oer de streek. Beginnen de Leeuw. Dus mijn heerlijk gevoel. De winterstop in. We hebben het hartstikke goed onder controle. Ietsje rustiger aan de bal in de eerste helft vond ik. Want het leidde wel vooral op de rechterkant. Maar we hadden kans om het automaatje. En in het laatst dan wordt het opportunistisch van hun kant ik. En dan mag eigenlijk iets rustiger. Want het leidde steeds met die snelle jonkies van u. Maar ik leer het gang ik om een punt. Dus ik ken de jongens ook wel begrepen dat ze zeiden ja, no bijlklander. En dat had ik goed in. Mag ik even over je doelpunt beginnen? Ja, zeker. Want ik heb hem omschreven als werkelijk een bijna een schilderachtig kunststukje. Picasso of een Vermeertje? Nou, daar zit ik aan te denken. Wat vind jij leuker? Picasso of Vermeer? Jij mag het zeggen. Ja, een Picassootje denk ik. Picassootje. Nee. Even terughalen. Nou, Wil jij hem voor mij terughalen? ja, dat wil ik wel even doen. Ja? Voorzetje en binnenkoppen. Wat ik wilde is gewoon de bal goed raken en dan kijken, want ik had het gevoel dat hij een beetje hoog kwam. En dat hij dan zo binnenvalt, dat is dan een extraatje en dat is mooi. Dat is mooi hè? 43 uur zoontje, nummer 1. Zo, net normaal man. Ik had het nooit verwacht een keer. Als zo'n klap krijgen, meisje al, en dan zetten we dit op na 1 en dan... Goh, onvoorstelbaar. Cambuur boppen on in de winterstop. 43 punten nu, Sontje wedstrijden. Even de storm van nummer 2 Almere City is 6 punten. Maar die spelen je nog
en hebben een wedstrijd te goede. Dat zou dus nog 3 punten willen kennen. De voorsprong op plak 3 is liefst 8 punten. De Graafschap stiert op het 3e plak. Onderin zien we 2 hikkensluiters, FC Den Bosch en FC Dordrecht. Die hebben namelijk beide 11 punten. Cambuur sluit 2020 in stijl en wint dus ook van Excelsior. We binnen er heel gauw weer op 2 januari. Dan mijn regulier Cambuurjournaal, een voorbeschouwing op de wedstrijd in FC Eindhoven. En ook een Jellier oesjog. Een oesjog van de eerste seizoenshelte van Cambuur. 2 januari dus. Voor nou, hele noffelijke feestdagen en graag onder het naïe. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.